3, 2, 1. Bij het startschot van Wiebe Wieling, de voorzitter van de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden, beginnen de honderden deelnemers aan de Tocht der Tochten. En dat is een hele uitdaging. Dit is aardig pittig. Als ik van de meesten die voor het brevet erom had, die had dus de skaatstocht, de fietstocht en de kuiertocht. Jerk dat dit de Zwist is. En ik meestal die de Nijmeegse Vierdaagse die had, die jerk ik heel vaak van dat het zwitter is dan de Nijmeegse Vierdaagse. Dus het is een hele prestatie. De sfeer in Nijmegen is ook heel anders als in Friesland. Iedereen loopt er een beetje geforceerd te doen van kijk mij eens, ik heb klompen aan, kijk mij eens, ik heb een jurkje aan. Ja, dus op een gegeven moment gaat dat een beetje tegenstaan, dus zo zijn we mee opgehouden. Gelukkig hebben we dan de nuchterheid van de Elfsteden toch nog, hè? Precies. Daar genieten we nou van. Een beetje van de rust en de wijdsblik, zeg maar. En de koeien, is mooi. Alsjeblieft. Het waar is goed deze week, dus je vooruitzichten ben prima. Ja. Wat is de charme van de Kuierhalve-Sterrentocht? De gemoedelijkheid, de rustigheid en met zulke mensen iedereen wil praten, iedereen rent mee en het is altijd vrolijkheid. Dus er is nooit iemand bij die zagrijnig is of die er mensen in heeft. Ze vindt het altijd prachtig.